Toen Erik ons vroeg zijn vrijgezellendag te organiseren, was er eigenlijk maar één manier. Dit is Erik. Als kind was hij al een grappenmaker. Vaak speelde hij thuis buiten met de beesten, zijn broertjes of zichzelf. Zelfs toen hij volwassen werd, bleven zijn streken. En nu is het eindelijk tijd dat we hem eens terugpakken. Vanaf mei volgden wekenlange voorbereidingen. We hadden WhatsApp-groepen, lijsten, heel veel lijsten. Het idee was om Erik te transformeren naar een ouderwetse actieheld. Een echte strijder voor de liefde. Vrienden en familie droegen een steentje bij. Iedereen wist wat hij die dag moest doen. Erik overrompelen met een onvergetelijke dag. Erik, had je niet gedacht, hè? Maar dit heb ik voor jou op touw gezet. 10 jaar. 10 jaar ben ik geduldig geweest. Ik ben vriendelijk geweest. Ik heb je tegen mijn zin in ontvangen met kerst. Ik heb me moeten inhouden als je in mijn huis was. Alles gedaan om Nicky tevreden te houden. 10 jaar ben ik geduldig geweest. 10 jaar ben ik geduldig geweest. Ik heb erin geloofd dat Nicky de goede keuze zou maken uiteindelijk. Ik had er vertrouwen in dat ze zelf zou inzien dat jij niet de juiste bent. Maar toen dat moment. Dat moment in Amerika waar jij op je knieën ging. Dat moment dat mijn kleine Nicky, mijn kleine meid, ja zei. Je hebt er niet eens bij mij onderhand gevraagd. Maar papa gaat hier een stokje voor steken. Papa zal zelf in actie komen. De plan is eenvoudig, Erik. Het plan blinkt uit door zijn eenvoud. Ik ontvoer je. Ik smokkel je het land uit. Jij kunt niet op tijd op de trouwerij verschijnen. De bruiloft gaat dan niet door. Niemand pakt mijn kleine meid van me af. Niemand pakt mijn kleine meid van me af. Ja.
Ja, dat gaat chill, dude. Ik weet niet of we op de snelweg krijgen, maar als ik nou druk met ruim naar andere mensen zo allemaal doen, heb je het goed? Weet ik niet. Ja, misschien wist ik wel niet meer. Is dit zo? Ja, natuurlijk. Ja, nee, het is een goeie. Ja, nee, het is een goeie. Ja, nee. Desoriënteerd en vermoeid. Het begin van de dag is geslaagd. Erik mag nog één keer zijn laatste lieve woorden aan Nicky richten voordat zijn vonnis wordt geveild. Hey, met Erik. Hoi. Dit. Goed. Dit is de laatste keer dat ik je spreek. Ik wil je nog één keer zeggen dat ik van je hou, dat je lief bent en dat ik je mooi vind. Wat, ik ben super moe. Kijk dan, ook met opschieten. Ik vind het leuk zoals je schrikt terwijl je niets laat vallen. Ik vind het mooi jou te zien omkleden en nog een keer om te kleden. Ik mag niet chit-chatten, maar wil je toch zeggen hoe fijn ik het met jou heb? En hoe slecht handschrift ik heb. Ik vind het fijn dat je mij zo vrij laat. Nicky, 4 hele kleine woorden. Ik heb je lief. Ja. Ben je klaar voor? Nee. Ja. Okay, I'm Rambo. I ramshack. I'm next to that cheese like rat traps. On top of that green like grass ass. That's over your head like snapbacks. I get in where I fit in. Leuk. Super vet. Nou eens, even de sleur. Don't give one fuck with none of this shit. I did what I say I did. Did not fabricate one bit. I have been a fucking realist since my exit near the click. Yeah. What you want, all about me, bitch, fuck what you doing. Round of applause, bitch, I'll slap you with some clap, bitch, on my whole fucking ass like a fat bitch. And chappers, I'll be running this shit like a motherfucking tracker, like I run on scenes like a motherfucking chapter, like a cheetah in a jungle, but I'm motherfucking fast like a preteen boy in a church. Tot nu toe was het Peanuts. Laten we Eriks vrijgezellendag naar een hoger level brengen. One by one we see the sun. Feel the day has just begun. Trembling lights up in the clouds. All we need to feel is now as we go. Give me a parachute, take me to the sky. Just take me to the blue before I start to collide. Get me a parachute, take me to the sun. Would be a miracle to turn this world into one. Give me a parachute.
Na zijn ontsnapping zal Erik moeten vechten voor de liefde. Wat hij niet weet, is dat hij onderweg zijn vrienden in het bos tegen zal komen. De vijanden, onder leiding van zijn broers, wachten hem op om hem de volle laag te geven. Rambo, jongen, Rambo. Of ik ben aan het ontsnappen van mijn ontvoerders. Bioscoop. Dat is leuk, dat mag je graven. Weet je het al, hè, met de weer. Ja. Ja, hier zit helemaal niks. En wanneer moet je zeggen stop? Okay. Het is altijd hetzelfde. Oh, als koepel. Jij kan mij helpen. Ik heb een schip voor jou. Yes! Ja. Een grote boot. Ik varen. Jee. Ik heb een grote boot voor jou. Ah, top. Come dance with me. I'm a man on fire, walking through your street with one guitar, two dancers. Nadat de rook is opgetrokken, verlaten we het slagveld. Erik's dag zit er bijna op. Alle soldaten hebben vanaf nu rust. Deze mannen hebben Erik in de loop der jaren leren kennen. Sommigen al vanaf zijn jeugd, anderen zijn er later bijgekomen. We hebben met hem gefeest, gereisd, ieder op zijn eigen manier. Maar vanaf vandaag had iedereen dezelfde prioriteit. Erik, een onvergetelijke dag heeft.